In mijn 35-jarige carrière zong ik geen enkel mooi liefdeslied. Mijn stem is daar niet geschikt voor. Ik maak alleen maar liedjes over de teleurstellingen in de liefde. Ik heb op de planken op liefdesgebied heel wat afgemopperd. Maar als het erop aankomt, ben ik een vrouwengek. Als ik maar een rokje draag, vind ik het goed. Het is zelfs zo dat ik de vrouw als een hogere mensensoort beschouw. Ik vind vrouwen intelligenter en beschaafder dan de man. Vrouwen zijn gevoeliger, socialer en ze plegen minder geweldsmisdrijven. De vrouw is dus een hogere mensensoort, maar in de praktijk valt dat soms een beetje tegen. Een klein zwak puntje van de vrouw wil ik nu toch even onder uw aandacht brengen. De vrouw valt vaak op de verkeerde mannen. Op wat voor soort mannen valt de vrouw dan? Dat zou ik zo 1, 2, 3 niet weten, maar één ding weet ik wel. Het zijn heel andere types dan wij, hè, Martin. Wat nu volgt is een liefdeslied onder het motto: de vrouw is een geschenk van God, al gaat de man eraan kapot. Wie het bij de vrouw wil maken, moet zo glad zijn als een aal. Met een lach op zijn geschoren kaken, een innemend lachje, ik herhaal. Moet zo glad zijn als een aal, vertelt de vrouwen glad geschoren wat zij het liefste willen horen. Stelt geen moeilijke vragen om de vrouwen te behagen, dan krijgt hij een warm onthaal. Moet zo glad zijn als een aal, moet als een vos de passie preken, moet als een dameskapper spreken. Hij moet zo glad zijn als een aal, moet dan een stuk door clichés verkopen, moet als een gorilla lopen. Ja, hij moet de indruk maken van bavianen of makaken. Is ook een apensoort, hè? Daarvoor zwicht de vrouw massaal. Wie het bij de vrouw wil maken, moet zo glad zijn als een aal. Moet zo glad zijn als een aal. Moet zo glad zijn als een aal. Moet zo glad zijn. Moet zo glad zijn. Moet zo glad zijn als een aal.